Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. Na de reclame praten we over een bezoek aan de Piratenpartij aan Bonaire. Altijd interessant, maar we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. En dat betreft 2 huiszoekingen wegens drugssmokkel. De politie in samenwerking met de Koninklijke Marechaussee onderzoekt een zogenaamd geval van briefsmokkel. Het gaat erom dat de post naar Nederland wordt gestuurd met daarin cocaïne. In dat geval zijn er 2 huiszoekingen geweest in Brievengat en in Cura Piedra. Er is niemand aangehouden, maar er is wel aan de bewoners aangegeven dat mensen die die brieven verstuurd hebben zich moeten melden bij de politie. De zaak wordt nog verder onderzocht. Het gaat in ieder geval om een zaak wegens drugssmokkel. Opnieuw illegale bouw stilgelegd en dat heeft een medewerker van de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper. Zijn medewerker is Humphrey Davelaar, die kennen we nog als leider van de PNP. Die heeft aan de Extra verteld dat er bouwwerkzaamheden zijn stilgelegd, onder meer bij Santa Catarina en ook achter de Pita Farm. Het gaat om bouwwerkzaamheden die vaak 's nachts of aan het begin van de vroege ochtend plaatsvonden. Maar de minister en zijn ministerie is hard tegen illegale bouw. Die wordt stopgezet. Mensen moeten zich daarvoor verantwoorden en kunnen ook naar de rechter gebracht worden. Want het mag niet. Op terreinen van de overheid waar geen vergunning voor is, kan er niet zomaar gebouwd worden. Aldus Davelaar. CMC heeft een schuld van 223 miljoen gulden. Ja, laat dat maar op u inwerken. Dat is een enorm bedrag. Het werd gisteren benadrukt door de directie van het CMC in een vergadering met het parlement. Er staat nog 50 miljoen van de overheid dat ze terug moeten krijgen, gevolg van een rechtszaak die onlangs gevoerd is. Maar het blijft een enorm bedrag. Het CMC heeft deze schuld opgebouwd in de periode van 2019 tot 2023. Maar het begint bijvoorbeeld al met leningen van 141 miljoen die het CMC bij de oprichting meegekregen heeft. En het gaat ook om een huur van meer dan 3 miljoen per maand die moet worden betaald. Het is niet te betalen voor het ziekenhuis en het parlement heeft gisteren een inzicht gekregen in de financiële situatie van het ziekenhuis, die wat dat betreft niet rooskleurig is. Weggevlucht na auto-ongeluk. Het is al gebeurd in de nacht van maandag op dinsdag rond 12 uur bij Palo Blanco, maar het is wel opmerkelijk en het staat ook vandaag in de Extra. Een aanrijding tussen een auto en een busje. Op het moment na de botsing is meteen de chauffeur van een van de auto's, een Aziatische man met een hele groep Latijns-Amerikaanse vrouwen, Latina's, weggevlucht. Dus ze waren betrokken bij het ongeluk. Volgens de eerste berichten zou de man ook verantwoordelijk zijn geweest voor het ongeluk, maar daarna zijn ze zo snel mogelijk weggegaan. De politie onderzoekt de zaak. Staking chauffeurs SGR Groep. Het is een staking van chauffeurs die vinden dat het onverantwoord is dat zij de cliënten van de SGR Groep, maar bijvoorbeeld ook werknemers, moeten rondrijden in busjes zonder airco met de huidige hitte. Ze willen dat er iets aan gedaan wordt en ze zijn naar de vakbond CBV gegaan. Die zegt te werken aan een oplossing. Invoerdraars keren niet terug naar de WTC. En dat gaat ook over de hitte, want de mensen die werkzaam zijn bij de invorderaar zeggen dat ze al lang problemen hebben met een gebrekkige airco's of niet werkende airco's in het WTC. Problemen dateren van tot 3 jaar terug en voor hen is het nu genoeg. De werkomstandigheden zijn gewoon niet meer te doen met de huidige hitte. En ze willen niet terugkeren naar het WTC als er geen garantie is voor een koele werkplek. Wachten op oplossing, dat gaat over de douane. Die hebben gisteren ook gestaakt en ze zijn het niet eens met een reeks punten. Onder meer het feit dat ze met te weinig mensen werken. Dat er niet voldoende door wordt gezet met promotie die aangekondigd is. Opleiding en dergelijke. Nou, de minister van Financiën, Javier Silvania, is bij de vergadering onder werktijd geweest. En de douane is vandaag weer aan het werk. Maar volgens Raymond Margarita van de APVO is er nu even rust, maar nog geen duurzame oplossing. Dus daar moet nu aan gewerkt worden. Hij is blij dat de minister is gekomen, maar bij de douane is de rust nog niet volledig weergekeerd. Wel zijn ze weer aan het werk. Even reclame en dan zijn we zo bij u terug. Essa aqui da família Cooperá. Biba junto de Nang Barrio na Corsou.
Tinha tata e mama trado, e yunang huela pensiona, inang kacho. Nang tapasa hopi tempo junto, ta come, bebe, hari, pleita, keiru, traha, hunga e hasikos com nossa hasi na corsou de nos vida diário. Nang sa o censo ta 100% anônimo. E nang sa o censo 23 não ta pahaya informação personal, mapahaya vista total de nos país. Cooperando, abot ayuda instância na corsou hanya bom data ku qual nang portuma decisão informar. Pensei nos turco tabi baki seja legal of no, tabay cooperar. CBS ta informa abot tocante censo 23. E família aqui ta cooperar. Abot também? Paano sa kom nos ta? De Peter R. de Vries Foundation heeft €100.000 uitgeloofd voor de gouden tip in de zaak rond de oplossing van de dood van Mike Venema. Op 53-jarige leeftijd verdween Mike Venema. Het was toen 14 september 2018. Toen werd er aangifte gedaan van de verdwijning. Een half jaar later werd zijn lichaam op de bodem van de Caribische Zee in zijn auto gevonden. En er zijn eigenlijk geen aanknopingspunten. Maar volgens de Peter R. de Vries Foundation moeten er mensen zijn die meer weten van deze zaak. En daarom een tipgeld van €100.000. Morgen hebben we een interview met Kelly de Vries, de dochter van de omgekomen journalist, over deze zaak. Dan gaan we naar de Piratenpartij. Niet iedereen kent deze partij. Het is een relatief kleine partij, maar er zijn verkiezingen later dit jaar in Nederland. En in dat kader zijn leden van de Piratenpartij naar Bonaire gegaan. We spraken gisteren met Mark van Treuren. Hij is de partijleider van de Piratenpartij. En dat is een activistische politieke beweging die is opgericht als onderdeel van een wereldwijde beweging en graag werkt aan vernieuwende en weldoordachte ideeën. En de kernpunten van de Piratenpartij is vrijheid in de informatiesamenleving en bescherming van de privacy. Interessant, maar we wilden vooral weten, hoe gaat het met het bezoek aan Bonaire? Het hele idee van dit bezoek is om in gesprek te gaan met bewoners, met ondernemers, met organisaties die zich bezighouden met, bijvoorbeeld we zijn op dit moment bij Jong Bonaire. Om te kijken van, hoe gaat het hier nou? Wat kan er beter? Wat missen er? En we hebben een heleboel dingen te horen gekregen. Ja. Maar om te kijken of het gaat, of zijn jullie ook mensen aan het interesseren om op jullie te stemmen bij de komende verkiezingen? Nou ja, dat is dus het hele idee. Wij zijn dus inderdaad hierheen gekomen voor ondersteuningsverklaringen in eerste instantie. En we hopen dat de mensen op Bonaire denken van, die Piratenpartij, dat is inderdaad wel een goede optie. Want die hebben dit en dit in hun programma staan. En dat vinden wij wel een goed idee. En hoe reageren de mensen op Bonaire op de Piratenpartij? Ja, tot nu toe erg positief, want we luisteren naar wat ze te vertellen hebben. Er zijn bijvoorbeeld een aantal dingen die we bijvoorbeeld te weten zijn gekomen. En dat is dat bijvoorbeeld een van de dingen die ons heel erg opviel, is dat toen we aankwamen en we naar het hotel aan het rijden waren, is dat we dachten, de verlichting langs de weg, die is er eigenlijk helemaal niet. Het is eigenlijk levensgevaarlijk. En in de gesprekken die we hebben gehad de afgelopen 2 dagen, is dat er dus inderdaad regelmatig ongelukken gebeuren. Nou, dat is bijvoorbeeld een van de dingen die opgevallen zijn. We hebben bijvoorbeeld ook te horen gekregen dat de internetconnectie niet voor iedereen even toegankelijk en goed is. En contact met de buitenwereld is enorm belangrijk. Ook voor toegang tot informatie en kennis. En dat is echt een Piratenpartij onderwerp. De Piratenpartij had aan het begin van het bezoek aangegeven dat ze zich zorgen maken over bepaalde situaties op Bonaire. Onder meer de bestaanszekerheid is in het gevaar op het eiland. En ook problemen met welzijn en zelfbeschikking. En ook de hoge prijzen, zo legt Van Treuren uit. We zijn bijvoorbeeld zelf gewoon even in de supermarkt geweest. En ik schrik me eigenlijk wel wezenloos als ik zie wat voor sommige prijzen. Duur, hè? Producten. Ja. Ja, maar ook dat er gewoon dingen zijn die niet beschikbaar zijn op sommige momenten van de week. Of soms sommige momenten van de maand, dat er gewoon dingen niet beschikbaar zijn. En best wel lang duurt voordat dat aankomt. Maar ook het hele ding dat als je hier een bewoner bent, dat je gewoon niet eens een huis kunt kopen. Nou, we zijn even langs de lokale makelaar gelopen.
Nou, die prijzen, dat is echt niet normaal, joh. Maar de Piratenpartij heeft een oplossing voor heel veel problemen. De introductie van een basisinkomen, zo legt de partijleider uit. Het is niet alleen een oplossing voor armoede, maar het is ook een oplossing voor gezondheidszorg. Het is een oplossing voor een vrij leven te kunnen hebben, jezelf te kunnen ontplooien en ontwikkelen. Het zorgt ervoor dat alles veiliger wordt, want mensen hoeven namelijk geen rare dingen meer te doen om te overleven. Ja. Je hebt meer tijd om jezelf te ontplooien. En je hebt eigenlijk die mogelijkheid om dat ene ideetje wat je altijd in je hoofd hebt gehad, wat briljant was, kan je er eigenlijk een keertje uit gaan proberen en mogelijk gaan maken. Dat zorgt ervoor dat mensen meer bij gaan dragen in de innovatie, die dus ervoor zorgt dat de mensheid sneller groeit en ontwikkelt, waardoor we met z'n allen een stukje verder komen in plaats van alleen maar blijven proberen te overleven. Dan moeten we willen af van dat idee dat je het moet verdienen om te overleven. Daar willen we vanaf. Voor degenen die dit vandaag zien en op Bonaire zijn en graag meer willen weten over de Piratenpartij, vandaag tussen 7 en 9 is er een meet and greet bij het Terramar Museum. Wilt u zich daarvoor aanmelden, kunt u dat doen op piratenpartijbonaire-2023@yahoo.com. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. Volgt u ons via Facebook, druk dan op de knop volgen. Bekijkt u ons via YouTube, druk dan op de knop abonneren. En wij zijn er morgen weer. Een hele fijne dag, het allerbeste, tot ziens.